U heeft de verdedigingslinie ingekozen in de coalitie. We wachten op het Deloitte-rapport. Dat is de verdedigingslinie. Die zie je nu hierop. We wachten op het Deloitte-rapport. Daarna gaan we oordelen of het wel of niet de Kamer goed is geïnformeerd. Dit is niet wat de Tweede Kamer zou moeten doen. Wij hebben dit debat. Als u dat echt had gevonden, dan hadden we dit debat nu niet moeten hebben. We hebben heel specifiek gevraagd, niet over het hele gedoe met de mondkapjes, over hoe de minister de Tweede Kamer heeft geïnformeerd. Dat is de scope van dit debat. Daar moeten wij vandaag in kunnen beoordelen, is dat goed gegaan, is dat niet goed gegaan? En dan moeten wij naar eer en geweten aan het einde van dit debat een conclusie over trekken. En wat u nu zegt, we wachten op het onderzoek, het is me wel weer duidelijk welke afspraken hierover zijn gemaakt. Alsjeblieft, stop ermee met te zeggen dat het tijd is voor nieuw leiderschap, een nieuwe bestuurscultuur. Stel niet alleen scherpe vragen aan het kabinet, waar ze straks een goed antwoord op moeten geven, maar geef ook zelf antwoord op de vragen die komen van collega's hier in de Tweede Kamer. Mevrouw Pauwelsma. Ja, dank voorzitter. Ik zou mijzelf niet in de ogen aan kunnen kijken als ik niet zou wachten op dit onderzoek. En dat kunt u mij kwalijk nemen, dat kunt u mij verwijten. Maar als één ding is wat we met elkaar geleerd hebben in de afgelopen 2 jaar crisis, dat op het moment dat het heel moeilijk is en je overhaast besluiten neemt, dat je daar met spijt op terugkijkt. En dat is geen coalitielijn, dat is hoe ik mijn werk invul. Dank u wel. De heer Azarkan. Dan volgens mij nog de heer Heijink. Nee? En dan is er nog 1 vraag van mevrouw Agema. Maar eerst de heer Azarkan, Denk. Voorzitter, mevrouw Pauwelsma heeft ook de... Ja, neem nog een slokje water. Het is, het is alweer op. Ja, u staat er al een tijdje en nou, het gaat u goed af. Ja, af en toe een complimentje natuurlijk. U gaf als u naar de bemoeienis kijkt van de heer De Jonge, is uw conclusie dat hij betrokken is geweest bij de deal? Mevrouw Pauwelsma. Als ik de appjes lees en alle stukken die wij hier allemaal gekregen hebben op een bepaald moment, stel ik wel vragen over de mate van betrokkenheid. En daar maak ik me ook zorgen over, stel ik nu ook vragen over. Ik kan nog niet concluderen of dat de betrokkenheid is waar u nu op doelt, vul ik een beetje in. Ik voel me daar wel ongemakkelijk bij. De heer Azarkan. Had de deal kunnen worden gemaakt zonder tussenkomst van de heer De Jonge? Ja, dank voorzitter. Dat is waarom ik tijdens de technische briefing dinsdagavond ook vroeg naar, er zijn 3 onderzoeken, 100 miljoen plus. Die van Line Deal is daar 1 van. Daarvan wordt 1 niet onderzocht. Dus hoe gaan we dit met elkaar vergelijken? Hoe wijkt die af? Vroeg ik net ook in mijn betoog. Op basis daarvan kunnen we ook een oordeel geven wat hier mis is gegaan bij deze deal. Ja, als ik kan tot slot. Zou ik me zo kunnen voorstellen. Ja, laat u gaan. Ja, voorzitter, ik probeer echt aan te geven dat de samenhang van het handelen van de minister en de uitkomst van het onderzoek, dat is er eigenlijk niet. Wij moeten hier met elkaar afwegen in de Kamer of dat de minister de juiste informatie tijdig en volledig heeft gegeven. En dan krijg ik, ja, schiet een beetje de schoenveters uit mijn schoenen. Als mevrouw Pauwelsma, die er nu een beetje bij lacht en dat mag, zegt ja, het had tijdiger. Het had vollediger. Het had juister. Het had integerder gekund. En voorzitter, die luxe hebben we niet. Zo werkt dat niet met elkaar. Je kunt niet een klein beetje integer zijn. We kunnen als Kamer niet accepteren dat we een gradatie aanbrengen in de mate waarin we geïnformeerd zijn. Want dan zeggen we namelijk, ja, we zijn een week te laat geïnformeerd. Maar ja, we zijn 2 weken te laat geïnformeerd of een maand. We zijn een beetje. En je kunt ook niet een beetje zwanger zijn. Het is met integriteit, met de onkreukbaarheid van het openbaar bestuur, werkt dat nu eenmaal zo. Dus mevrouw Pauwelsma, ik waarschuwde, zeg via u voor, ik waarschuwde ook in mijn debat, laten we hier geen woordspelletjes van maken. Want mensen kijken hiernaar en die gruwelen hiervan. Waarom kan dit wel in Den Haag? Stop ermee, mevrouw Pauwelsma. Ja, mevrouw de voorzitter, datzelfde verzoek heb ik dan ook aan meneer Azarkan. Want ik gebruik niet de woorden beetjes en een beetje integriteit en half om en half niet. Dat heeft u mij niet horen zeggen. Ik heb mijn zorgen geuit. Ik heb vragen gesteld over het proces waar wij recht op hebben en waarvan we nu, waarvan er, ja, dat is een beetje, ik zoek even het goede woord, maar waarvan we nu ook in de samenhang met dat onderzoek, want dat zullen wij niet met elkaar eens worden, de juiste conclusies moeten trekken.
Dank u wel. En ik heb niet het woord beetje gebruikt. Integriteit, dat is 100% en niet half om half. Dank u wel. Dan gaan we naar mevrouw Agema, PVV. Ja. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik heb nog één inhoudelijke vraag. En die gaat over wat mevrouw Paulusma zojuist zei over het zwarte lakken van de stukken die we gisteren kregen. Ik zou er ook graag op kunnen vertrouwen dat dat volgens de regels is gebeurd. Maar ik zou toch iets geks willen voorleggen aan mevrouw Paulusma. Zo zien we bijvoorbeeld op 21 maart de PA van de minister. Oh ja, puntje, puntje. Zwart gelakt gesproken, maar die was niet thuis. Dus ik heb gevraagd of hij jou morgenochtend wil bellen. Maar ook na de deal. Puntje, puntje. Hugo begreep dat Martin adviseerde te bellen met Siewert. En dan hebben we hier weer op 29 april, ook na de eerste deal, dus voor de tweede afgeketste deal, Martin van Rijn, puntje, puntje gebeld. Ik krijg daar een beetje een vreemd idee bij. We weten uiteindelijk niet wie er nou met wie heeft gebeld. Maar op het moment dat dat bijvoorbeeld de minister is, omdat hij al thuis was, dan hadden we dat toch wel kunnen weten. Had dat toch niet zwart gelakt hoeven te zijn. Dus deelt mevrouw Paulus met mij de mening dat het wel heel gek is dat iedere keer als iemand met iemand belt, een van de twee personen wordt weggelaten, waardoor we niet weten wie met wie heeft gebeld. Mevrouw Paulusma. Dank voorzitter. Ik deel niet die mening. Ik ga ervan uit dat de procedure die gehanteerd wordt voor het delen van dit soort documenten en wat er wel of niet wordt weggelakt, daar zijn gewoon regels voor dat die juist worden gevolgd. Dus daar moet ik van uit kunnen gaan. Mevrouw Agema. Oké, nou daar wil ik ook wel van uitgaan. Dus nou ja, misschien kan minister Helder daar straks wat tekst en uitleg over geven. Dank u wel. Dan ga ik naar meneer Dassen van Volt. Dank voorzitter. Ik was even weg bij het debat en ik kom terug en ik zie dat er begonnen wordt met grote jijbakken vanuit de coalitie richting de oppositie over de nieuwe bestuurscultuur. Maar we hebben het hier in dit debat over of de minister inderdaad wel de juiste informatie aan de Kamer heeft geschaft. En zolang als mevrouw Paulusma en ik hier in de Kamer zitten, hebben we daar al problemen mee. En gaat het eigenlijk over niks anders dan dat we een gebrek aan informatie hebben. En we staan hier vandaag weer een heel debat te doen, omdat we die informatie niet gekregen hebben. En ik hoor mevrouw Paulusma zeggen, ja, ik voel me daar ook ongemakkelijk bij. Maar kunt u dat ongemak dan wat verder duiden? Kunt u aangeven waarom u zich daar ongemakkelijk bij voelt? Mevrouw Paulusma. Ja, dank voorzitter. Ik voel me vooral ongemakkelijk, omdat er mij continu verweten wordt dat ik de oppositie aan het jijbakken ben. En een beetje een aansluiting ook op de woorden van mevrouw Bikker. Ik heb het open debat heel hoog zitten. De woorden die ik gebruik over open bestuurscultuur, het enige wat ik daarover gezegd heb, is dat wij daar allemaal deel van zijn. En mijn ongemak zie ik graag beantwoord door de mensen die nu in vak K zitten. Heer Dassen. Ja, want ik begrijp dat u dat ongemak heeft, want dat hebben wij hier allemaal. En dat is ook de reden dat we hier zijn. Want dat ongemak, dat lijkt hier alweer tot argwaan. En argwaan lijkt tot gebrek aan vertrouwen. En dat vertrouwen, dat is de basis van onze democratie. Bent u dat met mij eens? Mevrouw Paulusma. Ja, dat ben ik eens met meneer Dassen. Ja, de heer Dassen tot slot. Vraag ik me af, voorzitter. Als u begrijpt dat dat leidt tot argwaan en tot een gebrek aan vertrouwen. En dat is volgens mij de vraag die hier vandaag ook op tafel ligt. Dat we niet kunnen wachten totdat het onderzoek van Deloitte klaar is. Maar dat u vandaag een afweging moet maken op basis van wat de antwoorden van minister zijn, op hoe we hier met elkaar verder gaan. En het gebrek aan informatie, dat hebben we allemaal gezien en dat kunnen we allemaal onderstrepen dat dat er was. Dus dat u daarop ook uw afweging moet maken en u zich dus niet kunt verschuilen achter het onderzoek van Deloitte. Mevrouw Paulusma. Ja, voorzitter, dank voorzitter. Ik verschuil me nergens achter. Ik duid het belang van de samenhang. Ik wacht met smart, net als u, op de antwoorden vanuit vak K. En ja, de democratie is gebaat bij vertrouwen. Ik dank u zeer. Dan gaan we naar mevrouw Van der... Oh, dit is nog excuus. Een laatste vraag van de heer Assekan, denk ik. Ja. Gaat u gang. Dank voorzitter. Voorzitter, mevrouw Paulusma heeft natuurlijk ook alle stukken gelezen zoals andere Kamerleden het ook gedaan hebben. Kan mevrouw Paulusma aangeven wat naar haar overtuiging nou de reden is waarom een minister, wiens portefeuille het niet is, een interventie pleegt en in dit geval iemand die iets wil aanbieden, koppelt aan een aantal topambtenaren, daar een aantal keer op stuurt. Wat is nou de overweging voor de minister om dat te doen? Ja, dank voorzitter. Dat vind ik een hele goede vraag. Die heb ik in mijn betoog ook gesteld aan de minister, dus ik ben benieuwd naar zijn reactie. Ja, maar nu had u in de coalitie afgesproken, in ieder geval mevrouw Van den Berg, dat kwam door twee dingen. Dat was een beetje de verdedigingslijn. En
maak hieruit totdat u nu wat vergeten bent. Namelijk, de minister voelde zich onder druk gezet. Omdat hij in de media, dat heeft hij ook kunnen lezen. De minister wilde niet in de media aangevallen worden. En dat was overigens geen media, want Van der Liende ging pas in mei ergens zitten. En dit speelde zich af in april. En toen heeft hij alleen een aantal keren getweet. Hij stuurt die tweets ook door. Bent u het met mij eens, zeg ik dan, dat de oorzaak hiervan is omdat hij, en dat zegt hij zelf, graag wil dat die verkoper Van der Linden naar binnen komt, eigenlijk dicht bij hem zit. Is dat voor u ook, haalt u dat er ook uit? Mevrouw Paulusma. Ja, voorzitter, ik ben u even kwijt. Mijn excuus. Dus wat was uw vraag? Ik ga dat nog niet het hele verhaal, alstublieft. Nee, het is ook lastig. Het is, ik begrijp dat ook. Het is niet lastig, maar het helpt wel als er een concrete... Nou, mijn vraag aan u is, als u alle stukken gelezen hebt... Wacht. Het helpt wel als de vragen gewoon wat korter kunnen en concreter. Dat helpt ook achter het spreekgestoelte om makkelijker een antwoord te geven. Dus doe ook een beroep op u om de inleiding nu even te skippen en concrete vragen te stellen. Ik zal het in één zin doen, voorzitter. Kijk. Wat is naar het oordeel van mevrouw Paulusma nou de reden dat de minister, wiens portefeuille het niet is, opdracht geeft aan een hoge ambtenaar om contact te leggen met iemand die hem benaderd heeft? Mevrouw Paulusma. Wat ik in aanloop naar dit debat een aantal keren gedacht heb, en ik ben ook wel benieuwd, want dit is hoe de minister dan nu gaat reageren op wat ik zeg. Ik heb ergens wel gedacht, ik had graag gezien dat de minister wat minder druk voelde vanuit de media en wat meer zich de druk vanuit de Kamer had aangetrokken. Daarom stel ik ook een aantal kritische vragen. Ik wil graag de reactie van de minister, maar dat ik daar een ongemak bij voel, dat delen wij. Tot slot de heer Azarkan. En wat is dat ongemak precies? Mevrouw Paulusma. Ja, mevrouw de voorzitter, er wordt wat gezocht naar een soort uitglijder en de coalitie is het niet gelukt om het recht te houden. Ik heb volgens mij gezegd wat ik ongemakkelijk vind, dat de minister zich meer de druk heeft gevoeld van buiten dan van binnen. Dat is heel ongemakkelijk en dat moet anders en ik hoor heel graag de reactie van de minister daarop. De heer Van Houwelingen, Vorm voor Democratie. Dank u, voorzitter. Vertrouwen, dat zegt mevrouw Paulusma, is belangrijk, maar controle is vaak nog beter. En we hebben samen met uw collega's, Jeanette van der Laan, hebben de VWS-begroting goed doorgelicht, een jaar geleden, en als rapporteur. En toen zijn we met een aantal moties gekomen, hè, juist om die controlefunctie te versterken. Bijvoorbeeld extra financieel toezicht was een motie. Ik heb net al een andere motie genoemd, Algemene Rekenkamer erbij betrekken, een integrale COVID-rapportage. En die zijn allemaal door D66 tot onze teleurstelling verworpen. En waarom is dat gebeurd? Mevrouw Paulusma. Ja, dank voorzitter. Ik kan me de moties niet zo voor de geest halen. Wat u destijds gedaan hebt met mijn collega was zeer nuttig, want er was niet terecht ook een publicatie vanuit de Rekenkamer richting de begroting van VWS. Ik weet niet om welke moties het gaat. Wij doen dat altijd zeer wel overwogen en op basis van inhoud. Dus waarschijnlijk vonden we ze niet de beste moties. Ik dank u zeer. Dan gaan we naar mevrouw Van der Plas, BBB. Dank u wel, voorzitter en beste inwoners van Nederland en natuurlijk ook mensen op de publieke tribune. Voorzitter, 14 Kamerleden zijn mij vandaag voorgegaan en hebben al vele vragen gesteld over de inmiddels beruchte mondkapjesdeal. Ik sluit mij bij die vragen aan en het is een deal geweest waar een vieze stank omheen hangt van graaierij, gelieg, gekonkel, vriendjespolitiek, achterkamertjes, draaikonterij, arrogantie, rookgordijnen en macht. Onder het mom van liefdadigheid werden miljoenen verdiend aan de pandemie. En dit allemaal over de ruggen van de hardwerkende, belastingbetalende en destijds bang gemaakte mensen in Nederland. Mensen die afgelopen jaar door toedoen van de voormalig minister van VWS en de minister-president uit elkaar gedreven zijn. De samenleving werd gespleten. Mensen werden tegen elkaar opgezet. Onherstelbare schade in de samenleving werd aangericht door mensen met een groen vinkje te belonen met een bezoek aan het café en mensen zonder groen vinkje te bestempelen als paria's en ze grondrechten af te nemen om zich vrij te bewegen in de samenleving. Deze verschrikkelijke tweedeling is ook glashard ontkend door de voormalige minister van VWS. Laten we ook dat niet vergeten.
Voorzitter, hoe ironisch. De vele zwarte bladzijden die uit de printer rolden toen wij gisteren op het laatste moment de WhatsAppjes kregen, die werden uitgewisseld door de voormalig minister van VWS over de mondkapjesdeal, symboliseren deze zwarte bladzijden in de Nederlandse geschiedenis. De zwarte bladzijden waar mensen stapje voor stapje tegen elkaar werden uitgespeeld, waar stapje voor stapje vrijheden werden ingeperkt, waar we stapje voor stapje in een samenleving terechtkomen waar niemand van had gedacht dat dat ooit zou kunnen gebeuren. Terug naar de mondkapjesdeal. Het gedrag van voormalig CDA-lid Siewert van Lienden is ronduit walgelijk. Maar de rol van de voormalig minister van VWS is minstens zo laakbaar. Op 9 juni 2021 ontkent hij hier in de Kamer dat hij betrokken is geweest bij de mondkapjesdeal. Inmiddels is duidelijk dat hij zelfs een belangrijke rol heeft gespeeld bij de deal. Hij spoorde zijn secretaris-generaal aan om contact op te nemen met Siewert en uit de appgesprekken blijkt dat hij ook zelf rechtstreeks contact met Siewert heeft gehad. Hiermee staat vast dat de voormalig minister van VWS de Kamer verkeerd heeft geïnformeerd. Daarnaast vond meneer De Jonge het nodig om via zijn privémail te communiceren, ondanks alle dringende adviezen dit niet te doen. De voormalig minister van VWS had daar gewoon lak aan. Volgens meneer De Jonge deed hij dit omdat de werkmail zo lastig werkt, want hij moet steeds zijn wachtwoord wijzigen. Wat een totale nonsens. Denken dat mensen dit geloven is een grove belediging voor de intelligentie van iedereen in Nederland. Voorzitter, ik zit hier precies een jaar. In dit jaar is het vertrouwen van burgers in de politiek, het vertrouwen van burgers in de overheid, keer op keer beschaamd. Niets leren wij hier van het verleden. Hoeveel sorry's zijn hier al door de zaal gevlogen? Hoeveel actieve herinneringen zijn in deze zaal al uitgeschakeld? Hoe vaak is hier al gezegd, dit had ik anders moeten doen? Dat, voorzitter, dat is de allergrootste crisis waar we hiermee te maken hebben in Nederland. Het vertrouwen van de Nederlanders in ons, de politiek. Het vertrouwen is tot 0 gedaald. En ik begrijp dat hartstikke goed. Het gemak waarmee wij als volksvertegenwoordigers en daarmee de mensen in Nederland die ons hebben gekozen worden voorgelogen, afgeschreven en geschoffeerd, kent zijn weergaan niet. We kunnen moties van wantrouwen indienen totdat we een ons wegen, maar ik kan u nu al voorspellen hoe deze dag eindigt. De voormalige minister van VWS heeft sorry gezegd. De voormalige minister van VWS is zogenaamd door het stof gegaan. De voormalige minister van VWS pakt zijn tas, loopt de kamer uit en gaat naar huis. En morgen meldt hij zich weer gewoon op het ministerie van Volkshuisvesting. Kortom, we dronken een glas, deden een plas en alles is weer zoals het was. Daarom heb ik maar één vraag aan de minister, of aan de voormalige minister van VWS. En dat is ook mijn afronding. Wat vindt de voormalige minister van VWS zelf eigenlijk? Vindt hij zelf eigenlijk dat hij moet aftreden? En op die vraag zou ik heel graag antwoord willen hebben. Dank u wel, mevrouw Van der Plas. Dan gaan we naar de heer Omtzigt. Voorzitter, het is goed dat we vandaag dit debat voeren. Al hoop ik dat we de komende weken ook toekomen aan te kijken waardoor er een oversterfte van 40.000 mensen heeft plaatsgevonden tijdens de coronacrisis. Hebben we goed gehandeld? Hebben we de 100 miljard goed uitgegeven? Want we hebben een enorme greep in de kas gedaan. We hebben de samenleving zwaar onder druk gezet. En ik zie dat een land als Zweden dus ook een wat grotere policy review heeft laten zien, waarop je kan praten of het over die hoofdlijnen gaat. Deze deal, voorzitter, en daar hebben we het vandaag over. In maart en april 2020 was er een schrijnend tekort in verpleeghuizen, in thuiszorg en bij huisartsenposten. De OVV praat over een stille ramp in verpleeghuizen. En ook ik heb mijn best gedaan om te kijken hoe er dan zo snel mogelijk mondkapjes hier kunnen komen en hoe de belasting van die mondkapjes voor iedereen verlaagd kon worden, omdat dat via de Europese regeling kon. Voorzitter, waar we het vandaag over hebben, en ik had gehoopt dat het Deloitte-rapport klaar was, want op deze manier gaan we 2 of 3 keer een debat erover voeren, is hoe de Kamer hierover geïnformeerd is. Dit kabinet, iets meer dan een jaar geleden in een debat op 1 april, heeft daarna een nieuwe bestuurscultuur beloofd.
Artikel 68 van de Grondwet vraagt of je al de informatie waar de Kamer om vraagt levert. En de informatie die wij eergisteren kregen van de regering is de informatie die waarschijnlijk in september of oktober aan Deloitte geleverd is. Waarom is die toen niet aan de Kamer gestuurd? En er zijn WOP-verzoeken gedaan en daar liggen dwangsommen op. Waarom heeft de regering dwangsommen betaald? Hoeveel tot nu toe? En heeft het kabinet akkoord gegeven op het betalen van dwangsommen zoals het dat in het kinderopvangtoeslagschandaal deed? Want dan hebben we geen nieuwe bestuurscultuur, maar dan blijven we dus dit onderzoeken. En dan blijven we onze dure tijd hieraan besteden in plaats van aan de rest van de evaluatie. Dank u wel. Er is eerst een interruptie van de heer Van Haga, groep Van Haga, en dan mevrouw Thiele, VVD. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik ken de heer Omtzigt als een zeer integer Kamerlid. En hij is vaak een groot voorbeeld voor mij. En ik probeer ook in dezelfde lijn mijn Kamerwerk te doen. Dat komt ook een beetje omdat wij alle twee, tegen wil en dank, afsplitsers zijn. De heer Omtzigt heeft 330.000 stemmen gehaald, ik 241.000. De heer Omtzigt 5 zetels in zijn eentje, ik 4 zetels. Toch krijgt de heer Omtzigt maar 120 seconden om zijn verhaal te doen. En daarin moet hij de mondkapjesdeal behandelen. Maar daarin moet hij ook een aantal beschuldigingen aan zijn eigen persoon weerleggen. En dat is bijna onmogelijk. Dus ik zou de heer Omtzigt willen vragen of hij voor eens en voor altijd duidelijk kan maken wat zijn rol was. Ik geloof dat hij daar de ruimte voor moet krijgen. En dan denk ik dat we allemaal kunnen zien dat de heer Omtzigt op geen enkele manier iets daarmee te maken had. Maar dat hoor ik graag uit zijn eigen mond. Ik geef hem graag die tijd voor. De heer Omtzigt. Voorzitter, ik zou graag willen weten op welke specifieke vraag dat hier gaat. De heer Van Haga. Nou, voorzitter, er zijn door mevrouw Agema bijvoorbeeld net een aantal beschuldigingen geuit. En dat gaat om bemoeienis bij deze deal. En ik zou graag de heer Omtzigt de gelegenheid willen geven om hier te verklaren. En misschien heeft hij daar maar 1 antwoord voor nodig, maar misschien heeft hij er wel 2 minuten voor nodig. Was daar enige bemoeienis? Zijn er contacten geweest met Siewert van Liende? Heeft dat ook geleid tot beïnvloeding van deze deal? En ik denk dat het goed is om dat te weten. De heer Omtzigt. Voorzitter, ik denk niet dat mijn contacten met Siewert van Liende op deze deal beïnvloeding opgeleverd hebben. En ik heb 2 dingen gehoord. Dat ging over de BTW. En ja, ik heb hier bijvoorbeeld een motie van april 2020 van Van Haga en Baudet, die de regering verzoeken het dragen van mondkapjes te stimuleren. Dat is de achtergrond in de tijdsgewicht waar we het over hebben. En in die tijd is er sprake dat er nog importheffingen op persoonlijke beschermingsmaterialen zijn. En dat er 21% BTW opgegeven wordt. En ja, ik heb hier kamervragen gesteld en ik heb me ervoor ingezet dat het makkelijker wordt om die dingen te importeren. Dat de BTW eraf gaat. De BTW, als je die op een rekening krijgt, zeg ik u er even bij. Dat weet u als ondernemer. Dan, als dat van 21 naar 0 verandert, dan heeft de afnemer daar profijt van. En dat is tegen de achtergrond dat op dat moment er geen mondkapjes geleverd werden aan verpleeghuizen. Geen mondkapjes wel geleverd werden, omdat er een richtlijn was, waardoor als iemand in een verpleeghuis zat en bij een coronapatiënt langskwam voor een behandeling van minder dan 5 minuten, een contact van minder dan 5 minuten, er geen mondkapje was. Ja. Vele van die mensen hebben nu long COVID en het heeft geleid tot zeer veel meer besmettingen. En het was mij helder dat wij op dat moment meer mondkapjes nodig hadden, net als de rest van de Kamer die er toen ook heftig om vroeg. Tot slot de heer Van Haga. Ja, dank u wel. Dat lijkt me een helder antwoord. Nog even iets rechtzetten. Natuurlijk heb ik ooit die motie ingediend die vroeg om mondkapjes. Iedereen begint nu te lachen. Het is natuurlijk niet zo dat wij ooit ervoor zijn geweest dat mensen gewoon buiten de ziekenhuizen of buiten de en niet in lockdown te gaan bijvoorbeeld, door bijvoorbeeld zo'n mondkapjesdeal in te stellen. Ja, dat is iets heel anders dan hier geïnsinueerd wordt. Dus ik wil afstand nemen van het feit dat wij voor het dragen van mondkapjes zouden zijn geweest, want dat is absoluut niet zo. Ik hoor geen vraag. Voorzitter, de motie luistert overwegen dat wijdverbreid gebruik van mondkapjes in een later stadium het opheffen van de lockdown kan bespoedigen. Verzoekt de regering het dragen van mondkapjes te stimuleren. 8 april 2020. Ja, we gaan naar mevrouw Thiele, VVD, dan mevrouw Paulusma en mevrouw Agema.
Ja, dank u wel, voorzitter. En in het Volkskrant-artikel van afgelopen dinsdag stond iets wat ik eigenlijk niet kon geloven. Want er stond, Omtzigt wil zelf geen openheid van zaken geven. En wetende dat meneer Omtzigt altijd pleit voor transparantie en openheid, kon ik me bijna niet voorstellen dat dit daadwerkelijk een feit is. Dus mijn vraag aan meneer Omtzigt is of hij bereid is om al zijn communicatie rondom deze deal openbaar te maken, zodat we mee kunnen kijken. Heer Omtzigt. Voorzitter, ik sta een beetje versteld van dat we als Kamerlid precies moeten zeggen wat er moet gebeuren. Maar ik probeer precies te vertellen wat ik gedaan heb. Ik heb gepleit voor een lager btw-tarief op mondkapjes. En ik heb gepleit voor het stoppen van de importheffingen. En daar zaten goede redenen voor, want de importheffingen gaan rechtstreeks naar de Europese Unie. En het lage btw-tarief was mogelijk gemaakt door de Europese Unie, want als dat niet kan, dan mag dat niet. En Frankrijk had dat toen al doorgevoerd, Italië was ermee bezig en het leek me zinnig om dat ook hier te doen. Ik heb dat achter en voor de schermen bepleit dat dat moest gebeuren. En ook bij de douane. 2, ik ben, en dat was pas nadat deze deal gesloten was. Dus ik ging ervan uit, zeg ik, in 2 dingen. Dat er een tekort van mondkapjes was. Ik heb het hier over een oversterfte. Een oversterfte betekent 2000 extra begrafenissen per week op het hoogtepunt van de pandemie. Waarvan de helft in de verpleeghuizen. Ik ging ervan uit dat het hier om een non-profit zaak ging. En dit was nadat de eerste inkoop gedaan was. Dus ik ging ervan uit dat de kwaliteit ook op orde was. Daarom heb ik gezegd, doet u regering, kijkt u of dit zinnig is. Mevrouw Thiele. Maar mijn vraag was eigenlijk of meneer Omtzigt bereid was om al zijn communicatie voor en achter de schermen, zoals hij het noemt, te delen, zodat we daar ook eigenstandig een oordeel over kunnen vellen. En mijn constatering is dat meneer Omtzigt eigenlijk zegt, nou nee. Heer Omtzigt. Voorzitter, ik ga hier graag een discussie aan. Maar ik vind het heel bijzonder dat u nu een lid van de oppositie vraagt, terwijl de coalitie 20.000 gesprekken achter de schermen heeft. En ik geef u precies aan welke communicatie er geweest is. En daarom sta ik hier ook om antwoorden te geven. Mevrouw Paulusma, D66. Ja, dank u wel, voorzitter. En ik begin met een compliment. Want ik heb groot respect voor meneer Omtzigt. Hoe hij altijd strijdt voor rechtvaardigheid. En ik zie ook wat dat met u doet. U bent voor transparantie, voor alles openbaar en publiek. En ik ging me ook inlezen naar het debat van vandaag. En toen kwam ik uw naam toch veel tegen. En ik wil het graag van u horen. Want dan weten we hoe de vork in de steel zit. Het las deels alsof u een doorgeefluik was, maar ik las ook dat u in het torentje bent geweest om deze mondkapjesdeal, dat u met meerdere bewindslieden contact heeft gehad, app, mail. Dus ja, ik hoop dat u mij daar wat opheldering over kunt geven. Ik heb u net verteld dat ik in het torentje geweest ben en ik kan precies vertellen waarom ik die afspraak gemaakt heb. Mij was te oren gekomen dat er hier in Leiden vaccins geproduceerd werden door Halix van het AstraZeneca-vaccin wat in april begon en die vaccins die waren in die zomer klaar. En ik heb gezegd, deze lead geef ik u, net als ik van een aantal andere leads van andere bedrijven gestuurd heb naar de PA, net als hier veel mensen gedaan hebben. Baudet zelfs gewoon publiekelijk. En om die reden heb ik aan de premier gevraagd, wilt u daar naar kijken? Bij dat gesprek heb ik ook gezegd van, wat is er met die mondkapjes gebeurd? Er ligt kennelijk nog een aanbieding. Ik bepaal niet of ze op dat moment ingekocht hebben, maar ik geef u wel even de achtergrond die u zelf ook schetste bij deze zaak. En die achtergrond was een grote oversterfte en ook in april nog de verklaring van de regering dat er nog een behoorlijke schaarste aan mondkapjes was. En dus vroeg ik eraan, hoe kan die schaarste er zijn, terwijl iedereen hier om me heen zegt dat die schaarste er niet hoeft te zijn. Mevrouw Paulusma. Ja, dank u wel, voorzitter. En dat is ook door meerdere collega's al in de Kamer gezegd. Iedereen had goede contacten of goede ideeën. Maar wat ik ook in mijn eerste interruptie zei, ik bewonder u altijd om uw openheid en het strijden voor transparantie. Dus als u niks meer heeft gedaan dan het delen van leads, dan kan dus ook voor het onderzoek voor Deloitte die communicatie ook openbaar worden gemaakt, om dat ook te kunnen toetsen. Zodat we van elkaar ook weten, als we het hebben over transparantie en over informatie die we met elkaar delen, dat het enige wat u in het torentje deed, was het delen van leads. De heer Omtzigt. Ja, en als Deloitte bij mij komt, zal ik daaraan meewerken. Dat lijkt me toch helder? Mevrouw Paulusma, tot slot.
Ja, nog even, ik zal de vraag heel kort stellen. Dus er is geen enkel probleem voor u met het openbaar maken van de communicatie aangaande de leads, of misschien wel meer dan alleen die leads die u gehad heeft de afgelopen periode. De heer Omtzigt. Als die openbaar gemaakt worden, dan worden die openbaar gemaakt. Dat lijkt me heel helder. Maar ik vind het raar dat u de mailboxen of de zaken van parlementariërs gaat zoeken. Mevrouw Agema, PVV. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik krijg toch de indruk dat de verdedigingslijn van de heer Omtzigt niet helemaal klopt. Op 10 februari werd onze volledige voorraad beschermingsmiddelen verkocht aan China. Heel kort erop was het carnaval, een totale ontploffing van corona in Nederland. En de paniek om de beschermingsmiddelen en de mondkapjes begon toen. En dat is een hele intense periode geweest waarin heel veel hele goede, lieve mensen dingen hebben willen doen, maar waarin ook de schurken boven water zijn gekomen. En wat ik mis in het verhaal van de heer Omtzigt is dat op 14 april, dan zijn we al een stukje verder in de tijd, er al 75 miljoen mondkapjes binnen waren. Er op dat moment genoeg was voor iedereen. En er ook nog voor een half jaar extra in bestelling stond. En dat is waar eigenlijk de crux zit. Dus CDA van Linden, de partijgenoot van de heer Omtzigt, ook beide schreven aan het partijprogramma. Beide waren goed bekend met elkaar, waarschijnlijk ook bevriend, lees ik in het boek Sieberts Miljoenen. Toch gaat op dat moment, terwijl hij is afgewezen bij het onafhankelijke landelijk consortium hulpmiddelen, komen allemaal CDA's in stelling. Hè? Waaronder dus de minister, waaronder zijn PA, allemaal van het CDA, de secretaris-generaal. En dan krijgt ze deal. En dan daarna, dus die deal van 100 miljoen en 40 miljoen mondkapjes. En daarna is het, en dat zien we toch ook duidelijk op deze tweet en op deze foto. Ik zie het niet, sorry. Dat bent u toch? Oh ja, nee, sorry. Ja, als u de foto ziet. Vandaag op bezoek bij hulptroepen.nl en Siewert. Indrukwekkend hoe er binnen weken miljoenen mondkapjes geïmporteerd worden. Die waren er trouwens nog niet, hè, maar dat was dus op 24 april. En daar is de heer Omtzigt uren geweest. Uren gesproken met Van Linden. En dan daags erna, 5 dagen erna, gaat hij met het plan van Van Linden, waarmee hij een tweede deal wil. Dat plan neemt hij onder zijn arm eigenlijk ook mee naar Rutte, hè? Het torentje in. En dan laat het daar ook achter. En godzijdank was het Martin van Rijn die er vervolgens een stokje voor gestoken heeft. Begrijp ik nu op dit moment, zoals de stukken ervoor liggen. En welke vraag heeft mijn vraag is alsof de heer Omtzigt zich eigenlijk wel realiseert dat hij gewoon onderdeel uitmaakte van die CDA-vriendjespolitiek in de richting van CDA van Linden. De heer Omtzigt. Voorzitter, ik heb het nu een paar keer proberen te zeggen. Er was op dat moment wel sprake van een tekort. En ik kijk even naar minister Helder, die op dat moment voorzitter was van Actis. We hadden op dat moment nog steeds een richtlijn die ervan uitging dat zelfs als iemand, dat zelfs voor het aanreiken van kleine zaken, je geen mondkapjes had. Dus er was sprake van een, wat mij betreft, te weinig gebruik. Dat is ook wat minister De Jonge, toen minister van VWS, in de Kamer midden april verklaarde. Ik heb pas na die eerste deal, pas nadat ik ervan uitging dat dat klopte, heb ik aan Rutte gevraagd van hoe komt het dat er nog steeds niet voldoende mondkapjes gebruikt worden, omdat er bijvoorbeeld hier in andere gevallen meer dan voldoende beschikbaar lijkt. Dat is de vraag die ik daar gesteld heb. En dat is tegen die achtergrond van die contacten die ik toen had. Zou ik dat opnieuw doen? Nee, dat tweede niet. Dat eerste wel. Die btw-verlaging, die zou ik zeker opnieuw doen. En daar ben ik heel blij mee dat we dat gedaan hebben. Mevrouw Agema. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, die enorme boosheid die er was, hè, dat de mensen in de verpleeghuizen en in de thuiszorg en de wijkverpleging geen mondkapjes kregen, die deel ik. Daar ben ik in die tijd ook woest om geweest. Het was al lang en breed bekend dat corona zich verspreidde, vooral door het inademen van elkaars adem. Maar dat is niet het springende punt. Er lagen er op dat moment 75 miljoen gewoon in loodsen in Nederland. Dus eerst was alles verpatst, maar in de tussentijd was het ook weer teruggekomen. En met die 75 miljoen hadden makkelijk de mensen in de verpleeghuizen en de wijkverpleging en de wijkziekenverzorging ook mondkapjes kunnen krijgen. Dat ze dat niet deden, is schandalig. Maar mijn punt is dat deze persoon, deze CDA'er, die Siewert van Linden in beeld kwam en al die andere mensen, bijvoorbeeld ook die Haarlemse organisatie die vandaag een rechtszaak is begonnen tegen de staat, die had
uitstekende mondkapjes. En zijn deal werd in datzelfde weekend dat Van Liende zijn deal krijgt, zomaar gestopt. En we weten ook alle ins en outs niet ervan. En dat moeten we ook allemaal nog te weten zien te komen. Maar zij waren niet de enige. Er waren honderden mensen die zich aanmelden met allerlei deals voor mondkapjes. Die ze ook konden regelen, connecties die ze al hadden. Maar zij kregen geen deal. En Siewert van Liende wel. En toen was die deal gesloten. En toen wilde u nog een deal. Toen wilde Pieter Omtzigt van toen nog CDA nog een deal. En hij wilde dat lospeuteren. Hij legde het plan neer bij de minister-president in het torentje. En dat is waar mijn vraag over ging. Heeft meneer Omtzigt zichzelf voldoende gerealiseerd dat hij onderdeel uitmaakt op dat moment van de vriendjespolitiek van het CDA? De heer Omtzigt. Voorzitter, ik heb dat met de intentie gedaan omdat er op dat moment niet gezegd werd dat er voldoende mondkapjes waren. En ik heb aan de premier gevraagd hoe dat kwam. En, nogmaals, net als iedereen hier en net als een aantal grote bedrijven, ging ik er inderdaad van uit dat het hier om een non-profit ging. Dat was het niet. Als ik dat geweten had, had ik het niet gedaan. Mevrouw Agema, tot slot. Ja, ten slotte. Nou, we weten allemaal dat bij heel veel non-profit organisaties bestuurders zitten die alsnog tonnen verdienen. Dus ja, dat is ook niet echt een goed argument. Kijk, er is 100 miljoen euro verloren gegaan, belastinggeld. Dat geld dat moet terug en dat vinden we allemaal heel erg. Maar deze CDA'er kreeg voorrang op al die andere organisaties. Omdat al die andere organisaties al die kruiwagentjes van het CDA niet hadden. En het stond in een formeel kamerstuk op 14 april dat die 75 miljoen mondkapjes binnen waren. En natuurlijk was het ook CDA Rugger de Jonge die hier in het debat op 15 april ja toch de suggestie wekte alsof er nog steeds paniek was. Dus dat snap ik nog. Maar uiteindelijk vraag ik of de heer Omtzigt zich realiseert dat hij onderdeel was van het CDA die allerlei kruiwagentjes vormde voor deze persoon. Voor Siewert van Liende van het CDA, mededeelnemer van de partijprogrammacommissie. En dat anderen die uiteindelijk wel deugdelijke mondkapjes hadden, ja, achter het net visten. De heer Omtzigt. Voorzitter, ik ging ervan uit dat ik de leads aan het doorgeven was. En ik hoopte dat de beste daaruit geselecteerd werden door het Landelijk Consortium Hulpmiddelen. Dat was mijn intentie. En vanuit die intentie, en zo gezellig was het in die coalitie op dat moment niet. Ik werd door de VVD-fractie, die nu hele leuke vragen stelt, begin maart in de krant beticht dat ik ongeveer te veel vragen over corona stelde, omdat er nog niet zoveel aan de hand was. Dat was de achtergrond van wat er gebeurde. Ik maakte mij grote zorgen om wat er gebeurde in die verpleeghuizen. Dat was de reden waarom ik vroeg wat daar gebeurde. Het kon mij niet schelen waar ze vandaan kwamen. Ik heb ook een aantal andere leads aan de PA doorgestuurd. En dat heb ik bewust gedaan, omdat ik dacht dat ik daarmee zou helpen. En datzelfde heb ik destijds gedaan met het feit dat hier vaccins geproduceerd zijn. Vaccins die uiteindelijk, omdat er niet op geacteerd is, geëxporteerd zijn naar het Verenigd Koninkrijk. Dat maanden eerder kon beginnen met de vaccinatiecampagne. Dank u wel. Nog een interruptie van de heer Asscher. Ja, daar heb ik me heel bewust voor proberen in te zetten in het algemeen belang. Ja, als ik kan denken. Ja, voorzitter. En nog één ding. Ook ik ging ervan uit dat het non-profit was, inclusief de salariering. Ja. De heer Assekan. Een kort vraagje, voorzitter, waar ik nog een beetje mee zit. En misschien dat de heer Omtzigt mij kan helpen. Het was niet de portefeuille van deze minister. En kan meneer Omtzigt nou aangeven wat nou de reden is dat de heer Van der Liende uiteindelijk bij deze minister uitkomt en niet bij de heer Van Rijn? De heer Omtzigt. Dat kan ik niet goed aangeven. Ik denk dat mensen contact zoeken. Net als een aantal mensen die contact zoeken met parlementariërs, zal een aantal andere mensen contact zoeken op dat moment met bewindspersonen. De heer Assekan. Nee, de heer Heijink. Dank, voorzitter. Ik vind het echt stuitend in hoeverre hier de coalitie zich plotseling als een soort inquisitie gaat opstellen richting de heer Omtzigt. Terwijl hij, volgens mij net als heel veel anderen, geprobeerd heeft het juist te doen. En een cruciaal verschil is natuurlijk ook dat de heer Omtzigt of ieder ander Kamerlid in deze zaal in de positie is geweest, ook destijds, om deals te sluiten ter waarde van 100 miljoen euro met wie dan ook. Dat is natuurlijk nogal een cruciaal onderscheid tussen de positie van een bewindspersoon en de positie van een Tweede Kamerlid. Dus heeft u een vraag aan de heer Heijink? Ik heb een vraag aan de coalitiepartijen, dat als zij
zo enorm kritisch. Meneer Heijn, en dat openheid, is en geen openheid, interruptie. ik ben bijna klaar, voorzitter. En openheid Ja. eisen van de heer Omtzigt, dat ze diezelfde openheid dan ook eisen van het kabinet. Want als zij dat zouden doen, dan zou dit debat misschien nog ergens over gaan. Dank u. Dank u wel, meneer Ja, voorzitter, Omtzigt. daar kan ik wel iets op zeggen. Ja. Ik snap die opmerking. En ik hoop ook van harte dat ik hoop dat die controle die hier in het Kamer naar mij plaatsvindt, en ik sta hier gewoon om de vragen te beantwoorden, op dezelfde wijze plaatsvindt richting de regering. Dank u wel. En daar kijken een aantal mensen op aan. En het valt me op dat bepaalde interrupties langer duren dan de spreektijd die ik hier heb. En daar ben ik het mee eens, want dat zien we allemaal gebeuren. Ik geef tot slot het woord aan de heer Van Houwelingen, Vorm voor Democratie. Gaat u gang. Ja. Ja, dank u voorzitter. Het debat van vandaag gaat over de beruchte mondkapjesdeal en een leugen van Hugo de Jonge. Maar dit debat is een afleidingsmanoeuvre, een rookgordijn. De beruchte mondkapjesdeal waar we het nu over hebben van Siewert, dat gaat over 20 miljoen euro. Dat heeft hij in zijn zak kunnen steken, maar er is voor miljarden euro's verkeerd aanbesteed. Zoals we hebben gezegd tijdens de begrotingsbehandelingen vorig jaar, miljarden euro's, omdat de aanbestedingsregels buiten werking zijn gesteld vorig jaar. En daar valt misschien nog wat voor te zeggen in het begin, toen er een enorme crisis was natuurlijk, rond de aankoop van hulpgoederen. Maar we weten uit betrouwbare bron, die crisis was al voorbij rond de zomer. En het ministerie is doorgegaan om op die manier niet aan te besteden. Om de aanbestedingsprocedures te ontlopen. En dat is gegaan via dat consortium, het is al vaker ter sprake gekomen, het Landelijk Consortium Hulpmiddelen. En dat is één grote zwarte doos gebleken, waar we eigenlijk niks van weten. We weten niet de partijen die erin zitten, we weten de deals niet die zijn gesloten. En dat heeft kunnen bestaan, dat is opgericht, dat is eigenlijk het werkelijke grote probleem. En heel veel partijen hebben zich zo kunnen verrijken. Ja, Siewert is er één van, maar bijvoorbeeld ook Bunzl. Dat is een bedrijf dat dus goederen levert. Die schept er zelfs over op in zijn jaarverslag. Van, we goed verdiend aan de coronacrisis. Of Medic, die daar een centrale spin in het web was. En vandaar dat het zo belangrijk is om alles daar boven tafel te krijgen. Want ze zijn er ook mee doorgegaan, ook na de zomer. Want ze hadden een creditcard van VWS, die had een afnameverplichting. Dus ze zijn blijven doorkopen. Daarom hebben we nu veel te veel hulpgoederen. Mijn vraag aan de minister is dan ook, is de minister bereid om alles te doen om boven water te takelen wat daar gebeurd is, in zoverre dat nog kan in dat LCH. Dat is dus iets waar we ons ontzettend zorgen over maken. Dit heeft dus met transparantie te maken. En een ander punt waar we ons zorgen over maken, het gaat om de evaluatie eigenlijk, want dat zijn we nu aan het doen van de coronacrisis voor een deel. Dat is de moeite die de regering en de Kamer hebben met kritiek. De heer Omtzigt zei net in zijn bijdrage goed van, ja, ik stelde te veel vragen. Dus je hebt al gebrek aan transparantie en dan is kritiek ook nog eens een probleem. De heer Van Hagen kwam een keer naar voren lopen. Toen zei de minister van Volksgezondheid van, nou, dat mag u niet zeggen. Dat kan u niet zeggen. Dat is een gevaar voor de volksgezondheid. En de minister heeft ook gezegd van, nou, kritische artsen, die spuug ik op een ijsje. En mevrouw Kuiken, die nu kritisch doet, maar die wilde zelfs artsen die kritisch zijn hun BIG-registratie al nemen. Dus ja, als we het nu over bestuurscultuur hebben, als je dus een totaal gebrek aan transparantie gaat koppelen met het uit het debat drukken van kritiek, ja, dan krijg je natuurlijk wanbestuur. Dan krijg je corruptie. Ja, dat is volkomen logisch. Wij hebben als FVD geprobeerd vorig jaar in samenwerking inderdaad met D66 om een aantal moties in te dienen om de teugels aan te trekken. Waaronder dus, ik heb ze net al genoemd, een paar moties om in ieder geval het Algemene Rekenkamer het onderzoek te laten doen, om VWS onder verscherpt financieel toezicht te stellen. Het is allemaal door deze Kamer met een grote meerderheid verworpen. Er zijn maar een paar partijen die daarvoor hebben gestemd. Dus ook de Kamer heeft wat ons inziens betreft dus echt heel veel boter op zijn hoofd. Ik rond af, voorzitter. Wij als Vorm voor Democratie willen een echt debat over een echt onderwerp waarin minister De Jonge zich mag verantwoorden over de miljarden die verkeerd zijn aanbesteed in plaats van dit barbetje moet hangen debat over slechts 1 dubieuze miljoenendeel waarbij is gesjommeld bij de aanbesteding. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Hiermee zijn we aan het einde gekomen in de eerste termijn aan de kant van de Kamer. Ik schors de vergadering tot 3 uur, inclusief de lunchpauze. Ik schors de vergadering tot 3 uur.